Hier in het bos, met het koninghert en zijn lakai, is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed, dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koning Hert? En Harry Haven. Hier is jouw thee, King Hert. Ja, tegen, Harry. Het wordt koud. Kerst u mijn sjaal even, Helje? Die blauwe graag. De blauwe sjaal. Ja, ik ben zo vlug als de wien, want ik ben Harry Haze. Een blauwe sjaal. Een blauwe sjaal. Eens even zien hier. Je misschien. Hé, ja. Dit is net een blauwe sjaal. Dit is een groene sjaal. Jo bedoelt zeker de groene sjaal? Als ik de groene bedoel, dan vreeg je toch wel om de groene? Nee, Harry, die blauwe. Die zelf blauwe. Groene. Een blauwe sjaal. Een blauwe sjaal. Ja, het kastje is leeg. Echt helemaal leeg. Dit is net een zefte blauwe sjaal. Dit is een kriebelige groene sjaal. Ja. Nou, best ook kleurenblind of zo. Dat hast hem toch, die blauwe sjaal? Nee, dit is groen. Ja. Wow, nee, Harry, dat is duidelijk een blauwe sjaal. Als je niet mijn goeie eigen kind dat zien. Blauw. Nou ja, zus. Nou, hey, dat is groen. Hey, koning. Ik ben een hasser. Ik had de supergoeie eigen. Groen. Blauw. Nee, groen. Blauw. Weet je wat? Nou? Ik vreeg je het wel aan Isabella. Ja, weet je dat ik gelijk had? Ja, maar ik had koud. Dan pak je maar die gele sjaal. Reet? Ja, hok een rede sjaal. Ik zeg hier en daar geen rede sjaal. Isabella, moest eens even opletten. Nou ja, sis. Hier. De koning die zei dat dit een blauwe sjaal is. En ik sis dat het een groene sjaal is. En ik had gelijk toch zeker, ja. Ja. Is het nou zo wichtig en belangrijk dat je ook gelijk hast? Nou, ja. Waarom dan? Nou, dan win ik. En is het zo wichtig en belangrijk dat je het wist? Nou ja, Ik bedoel, de koning die had oren eigen als toegast. Ja, toch? Ja, hij had zijn eigen en ik had mijn eigen. Ja. Maar, ja. Nou, correct. En misschien zet hij deze sjaal ik wel oors. Ja? Nou, toedeloe. Nou ja, sis. Ja, dit is toch geen reële sjaal. Ja, mijn mond al. Ja, die is reed, ja, maar... Ja, sorry Harry, maar dit is geen rede sjaal. Nou, ben benijd waar ik had, Harry of ik. Ach. Nou, en wat zei Isabella? Nou ja, dat wij dus
verschillende egen ha. Pardon? Ja, nou ja, ik ha min egen en ik zoch grien. Ja. Ach ja, en ik had mijn eigen en ik zit dus blauw. Ja, heel apart. Dat wij dus net hetzelfde zeggen. Ja, Ja. ja, dat is heel apart, ja. Sis Harry, vies toe ik dat er kriebelt? Oh ja, nou en of. Ja, hè, ja. Nu ver, want ik dus net. Nee, Nu ver, ja. Heel apart. ja. Ja, bijzonder, ja. Ja, dus toen zucht het green. Ja, echt. Jo, dus blauw. Ja, ik blauw, ja. Oh, dus, hè. Vreemd in mij. Ja.